kabeltelevisiebedrijf, parkeergarages, molens, culturele evenementen, natuur- en milieueducatie, openbare verlichting. Het gaat om maar liefst 69 gemeentelijke taken waarop bezuinigen worden kan. Taken kunnen voor een paar afsteden worden, maar mogelijk worden ze zelfs heel dalskrast. We zullen moeten bezuinigen, vooral om een tekort dat zich aftekent in de jaren 2014 en daarna, om dat tekort weg te werken. En dat gaat om een tekort van ongeveer 1,2 miljoen structureel. Zo liep je de vooruitzichten van Bigelix Wiekbeheer Greenvoorziening net gunstig. Daar wordt al flink op bezuinigen en mogelijk komt er nog eens een extra kwarting oerheen. Een toekomstbeeld van een zuterige groene boel in en om Dokkum heen dreigt. Niemand zal het in zijn hoofd halen denken om te zeggen wij gaan helemaal niks meer aan groen onderhoud doen. Ik vind nou al een soort gas in Dokkum. Ja, we zijn al bezig met de vertaling van een vorige bezuiniging. En dat betekent al dat je op sommige plekken groen dat meer onderhoud vergt, vervangt door groen dat minder onderhoud vergt. Wat vind je ervan? Gas en nog eens gas in Dokkum. En het warpen. Ik vind het net mooi. Nee, ik vind het mooi dat wat zon binnen, wat groen, strookje wordt, rozen. Dongerendeal gaat van 2014 af vooral de min in om ze flink minder geld te krijgen van het Rijk. Tegelijk wil de gemeente extra ton investeren om Dokkum en omlissen het warpen bij de tier te houden. Die spagaat maakt het extra dreig om pijnlijke besluiten te nemen en gewoon taken zelfs heel dal te skrossen. Wat je kunt doen is mensen eerlijk informeren over dat proces wat we nu met elkaar doorlopen. Organisaties met wie wij ook een vastere financiële relatie hebben, heb ik een brief gekregen van welke informatie naar de raad gaat. En dat de raad daar bezuinigingsvoorstellen van wil en moet maken. Intussen docht Veninga nog heel tijd creëer zijn werk. En omdat er heel tijd met struiken verdwijnen en gas bij komt, kan hij nog wel even vooruit. Het college had het besloten. Ja, maar is het genoeg? 2 keer meer niet hier? Zij. Ja, wat is er jou? Ik zei het van net. Juist, hoe vaak moet het eigenlijk gebeuren? Dit menen wij 20 keer in het jaar. 20 keer in het jaar en ze wonen 2 keer in het jaar? 2 keer in het jaar. Begin november neemt de gemeente hier van Dongerendeal een definitief besluit over de bezuinigingsmaatregels.